Oké, in deze video wil ik je een korte voor- en natonen van wat je allemaal kan doen met een portret in Lightroom Classic. En voor alle duidelijkheid, deze foto was eigenlijk een van de eerste in een setup die ik aan het opbouwen was. En mijn flitser stond veel te laag, dus uiteraard, ik heb wel betere versies hiervan. Maar daar kan ik je minder mee tonen. Dus ik heb deze, ja, eigenlijk objectief gezien mislukte foto gekozen om je te tonen wat je er toch allemaal kan uithalen. Dus laat me even eerst een kleine uitsnede doen. Voilà. Dat we ons overschotje softbox bovenaan weg hebben. Ik ga ook even de witbalans instellen. In dit geval heb ik geen grijskaart gebruikt, dus ik ga dat gewoon doen door met het pipetje te klikken op iets waarvan ik vermoed dat het min of meer neutraal grijs zou moeten zijn. Het pak in dit geval. En dan zien we dat dat inderdaad al vrij goed overkomt. Ik denk dat het misschien iets te warm is, dus ga het subjectief een beetje afkoelen terug. Oké. En dan gaan we in dit geval, nu kunnen we kiezen, willen we de achtergrond donker houden? Of we, want sowieso is de foto te donker, maar we kunnen kiezen of we enkel het onderwerp lichter maken of de volledige foto. Dus als we de volledige foto ophelderen, dan gaat de achtergrond mee. En ik denk dat op zekere hoogte dat dat wel een beetje mag. Wil ik nu nog wat meer gaan ophelderen, dan kan ik eventueel werken op de schaduwen. Maar stel dat ik de helderheid van die achtergrond eigenlijk licht genoeg vind nu, misschien omdat ik het redelijk low-key wou houden, dan kan ik natuurlijk gaan naar een onderwerpselectie. Ik kies onderwerp selecteren en ik ga hier de schaduwen gaan optrekken en een beetje de belichting nog. En zo zie je dat ik eigenlijk helemaal onafhankelijk van die achtergrond dat onderwerp kan ophelderen. Ja? Oké, nu wil ik je nog een leuke techniek tonen om wat meer volume in je onderwerp te steken, om het iets meer los te maken van de achtergrond. Normaal kan je daar flitsers voor gebruiken en in een verdere evolutie van die foto heb ik dat ook gedaan. Maar stel dat je maar één licht had en je wilt toch een beetje meer dat volume accentueren, wel, dan heb ik een hele leuke techniek voor je. Het heeft ook weer te maken met de nieuwe maskers in Lightroom Classic. Dus ik ga een nieuw masker maken en ik ga opnieuw mijn onderwerp selecteren. Maar wat ik nu ga doen, is een doorsnede maken van dit masker. Ik druk op de Option toets op Mac of Alt op Windows. Ik kies doorsnede maken en ik kies het penseel. En wat ik nu ga doen, is met mijn penseel, en ik ga het, ja, ongeveer deze grootte, ga ik gewoon klikken hier en ik ga gewoon de omtrek van mijn model volgen door te shift klikken, want met het penseel in Lightroom Classic, als je shift klikt, dan verbind je de punten waartussen je shift klikt met een rechte lijn. Ja, dus we shift klikken hier, we shift klikken hier, we shift klikken hier. En je zal zien dat, alhoewel mijn penseel eigenlijk over de rand uitkomt van het onderwerp, dat door het feit dat ik een doorsnede aan het maken ben met een onderwerpselectie, zien we eigenlijk enkel de selectie opduiken aan de binnenkant van ons model. En dat gaat ons straks gaan helpen. Dus ik houd even de shift-toets niet ingedrukt, want ik wil hier opnieuw beginnen. Dus ik nu terug shift indrukken. Zo, klik, klik, klik. En klik. Wat ik dus eigenlijk kan doen ben, is een soort van gedoezelde selectie aan het maken van de rand van mijn model. En dan kan ik nu, je kan het waarschijnlijk al raden, gaan spelen met een combinatie van misschien schaduwen en zelfs een beetje belichting. Ik moet het natuurlijk subtiel houden, om daar wat meer volume in te steken. Ja? Dus als we even kijken, dit is voor, dit is na, dan zie je dat daar een soort van wraparound effect komt. Hetzelfde kan je ook doen tot op zekere hoogte, bijvoorbeeld om het haar wat meer los te maken van de achtergrond. We gaan een nieuw masker maken, we kiezen opnieuw onderwerp selecteren. Ik zou het in theorie zelfs in hetzelfde masker als daarnet kunnen doen, maar door een nieuw masker te maken, heb ik meer controle over hoeveel licht ik op het haar steek versus hoeveel licht ik op de zijkanten van het pak steek. Dus ik ga opnieuw Option of Alt indrukken en we gaan ons penseel kiezen en we doen ongeveer zoiets. Ik ga het een beetje kleiner maken, want ik wil die highlight iets kleiner hebben. Dus ik klik hier en shift en shift en shift. En we volgen gewoon de omtrek van het haar eigenlijk. Zie je? Zoals dit. Hups. En dan, we weten opnieuw door die doorsnede dat we eigenlijk niet de achtergrond gaan beïnvloeden, want anders krijgen we een halo. Dat willen we natuurlijk niet. En opnieuw, dan kan ik hier door dat wat te gaan optrekken, de belichting en eventueel de schaduwen, beide,
Zie je, het is subtiel, maar dit is voor, dit is na. Ik denk dat met de belichting het al te veel aan de achtergrond toch ook een beetje aan het raken is. Dus subtiel, maar voor, na, klein beetje het haar losmaken van de achtergrond. Terwijl we bezig zijn, wil ik misschien nog met een radiaal filtertje het gezicht zelf wat lichter maken. Dat kunnen we op deze manier doen. Zoiets. En opnieuw een beetje de schaduwen gaan optrekken. Zo komt het gezicht er echt wel meer uit. En tenslotte, wat ik ook nog vaak doe, is de ogen eventjes wat extra in de verf zetten. En dat kan ook weer perfect met radiale verlopen. We gaan de doezelwaarde een beetje even wat inzoomen. En door aan het rode cirkeltje te trekken, kunnen we de doezelwaarde wat ophelderen. Ik ga rechtsklikken ook. Ik ga dat radiaal verloop dupliceren. Dus in hetzelfde masker heb ik nu een duplicaat gemaakt hiervan, waardoor dat ik... Ja, in dat ene masker, dat kon vroeger niet. Vroeger moest ik als ik de ogen wou bewerken, moest ik eigenlijk een radiaal verloop maken voor het ene oog, daar instellingen aan toekennen, dan een tweede radiaal verloop maken voor het andere oog en desnoods er dezelfde instellingen aan toekennen. Nu kan je in één masker eigenlijk een combinatie maken van twee radiale verlopen, die dan alle twee luisteren naar dezelfde instellingen die je kiest. Zoals hier bijvoorbeeld. Hè. Je ziet dat klein beetje schaduwen ophelderen, dat doet heel veel. En voilà. En zo zie je maar dat je eigenlijk in Lightroom Classic, zelfs met een onderbelicht portret, toch nog hele mooie dingen kan doen. Nu, wil je hierover meer weten, zowel over het maken van portretten in de studio, met zowel flitslicht als continu ledlicht en de nabewerking ervan, dan nodig ik je van harte uit. Er is nog een beetje tijd over om in te schrijven aan het Early Bird tarief voor het webinar dat Tom Husseeuw, Continu Lichtexpert en ikzelf gaan geven op maandagavond 7 maart. In het filmpje dat hierop volgt hoor je er nog eens alles over. Het wordt een heel tof webinar met een live shoot met dit model Jana. En we gaan dus aan de slag met ledlicht, met continu licht. En daarna ga ik nog een aantal foto's live bewerken en krijg je nog meer van deze handige praktische tips zoals deze hier. Dus zorg dat je erbij bent op 7 maart. En kan je live niet kijken, dat is geen probleem, want we hebben een replay voorzien voor iedereen die zich registreert. En er is zelfs een hele mooie prijzenpot waaruit je nog iets kan winnen ook. Misschien tot 7 maart en alvast bedankt voor het kijken. Mijn naam is Tom Husseeuw. En mijn naam is Piet van den Einde. Samen zijn we al meer dan 30 jaar professioneel bezig met fotografie. En bereiken we al duizenden enthousiaste fotografen via lezingen en workshops. Tom fotografeerde tientallen modecampagnes voor internationale bedrijven en gebruikt in zijn karakteristieke stijl een combinatie van bestaand licht, reflectieschermen en ledlicht. En Piet sleepte zijn flitsers al de hele wereld rond om reisfoto's die typerende schilderachtige look te geven. Wat ons verbindt, behalve het feit dat we alle twee West-Vlamingen zijn en van een goede trappist houden, is onze liefde voor licht. Ik werk meer met continu ledlicht en Piet werkt vooral met flitslicht. Wat beide soorten licht gemeenschappelijk hebben, is dat ze het mogelijk maken om zelf de richting, de kleur en de kwaliteit van je licht te bepalen. En dat is uiteindelijk het allerbelangrijkste in fotografie. Omdat we zo vaak de vraag krijgen wat nu het beste is, hebben we besloten onze jarenlange ervaring met LED en flitslicht te bundelen in een uniek webinar. In dit webinar nemen we je mee op een live fotoshoot waarbij we zowel met LED als flitslicht aan de slag gaan. We tonen je hoe je snel en eenvoudig sprankelende portretten kan maken. In het tweede deel van het webinar toont Pietje een paar handige nabewerkingstechnieken om de gemaakte portretten nog kracht bij te zetten. We voorzien ook een live chat waarin je terecht kan met al je vragen. Aarzel niet en schrijf je nu in aan het Early Bird tarief. Kan je live niet kijken? Dat is geen enkel probleem, want elke deelnemer ontvangt ook een replaylink om het webinar opnieuw te bekijken. En er is nog meer, want als deelnemer maak je kans op een fantastische prijs uit onze flashy prijzenpot die in totaal meer dan €2.500 bedraagt. Wil je meer weten hoe je met LED en flitslicht je portretfotografie naar een nieuw niveau kan tillen? Zorg dan dat je erbij bent op 7 maart. Tot dan!